En de start is gevallen. 1300 meter afstand voor deze sprint. En het is na de start Tansik die een lengtevoorsprong heeft genomen op Miracle S. Aan de binnenkant Catland Lad. En op een lengte daarachter volgt Dawn Calling. Die gevolgd wordt door Cruel Summer. Op een viertal lengte is het dan Hardy Black. En Rockwell Lloyd sluit de rij. En de paarden gaan op weg naar Eindhovenzijde. En als een opgejaagde kat gaat hij er vandoor. De leider, Tansik, Anna van der Troost. 2,5 lengte voorsprong, maar Catland Lad is niet van plan om te ver door te laten lopen. Ook Miracle S die blijft attent bij. En daarachter volgt dan Cruel Summer. Met verder weg in het veld dan in de Nickmar kleuren Dawn Calling. En op 1,5 lengte daarachter is het Hardy Black. En zo zijn de paarden gevorderd tot halverwege de laatste bocht. Met aan de kop nog altijd Tansik. Tansik heeft de leiding en brengt ze met 5-6 lengte voorsprong de laatste rechte lijn in. Op de tweede plaats volgt dan Catland Lad. En in derde positie is het dan Miracle S. Aan de binnenkant komt Cruel Summer naar voren. En helemaal aan de buitenzijde zien we dan Hardy Black. Zo zijn we nog 400 meter van huis. En probeert Tansik de leiding vast te houden. Maar het geweld komt eraan aan alle kanten. Aan de binnenkant Cruel Summer. Aan de buitenzijde is het dan Dawn Calling. En helemaal aan de buitenzijde komt Hardy Black naar voren. De paarden zijn nu in de laatste 200 meter. En het is aan de buitenzijde de leiding overnemen. De nummer 2, Hardy Black. En Hardy Black gaat het winnen. Op de tweede plaats Dawn Calling en derde Cruel Summer.